Dus de beslissing luidt: het Hof vernietigt het vonnis waarvan beroep en opnieuw rechtdoende verklaart voor recht dat in Aruba een huwelijk kan worden aangegaan door twee personen van verschillend of van gelijk geslacht. Met dien verstande dat dit vonnis geen consequenties heeft voor de mogelijkheid voor echtparen van gelijk geslacht om tezamen een verzoek te doen een kind te adopteren, of voor de mogelijkheid voor een echtgenoot om adoptie van het kind van de andere echtgenoot van gelijk geslacht te verzoeken. Het Hof verklaart voor recht uit artikel 31 lid 1 en artikel 33 van boek 1 van het Burgerlijk Wetboek van Aruba wegens onverenigbaarheid met de staatsregeling van Aruba geen toepassing vinden, voor zover door die toepassing het huwelijk tussen twee personen van gelijk geslacht zou worden uitgesloten. Het Hof beveelt de ambtenaar van de burgerlijke stand om mee te werken aan het aangaan van een huwelijk door twee personen van gelijk geslacht door het opmaken van een act van huwelijksaangifte en een huwelijksakte. En bepaalt dat de verklaringen voor recht en het bevel aan de ambtenaar geen rechtskracht krijgen voordat dit vonnis in kracht van gewijze is gegaan, voordeelt het land in de kosten, verklaart de proceskosten uit voorbeeld bij voorraad. Dit was het Arubaanse vonnis. Het Hof gaat nu verder met het Curaçaose vonnis. Dat is de stichting Human Rights Caribbean Foundation en twee vrouwen, gemachtigde meesters Wever en Murray, tegen het land Curaçao, gemachtigde meesters Peterson en da Costa Gomez. Hier is Human Rights in hoger beroep gekomen van een uitspraak van het gerecht in eerste aanleg van Curaçao van 13 september 2021. En het land heeft ook appel ingesteld, zowel incidenteel appel als zelfstandig appel. Nou, wat is de stand van de wetgeving in Curaçao? In de wetgeving van Curaçao is het huwelijk gereserveerd voor personen van verschillend geslacht. Artikel 30 van boek 1 van het Burgerlijk Wetboek zegt namelijk: het huwelijk kan slechts bestaan tussen een man en een vrouw. En het geregistreerd partnerschap bestaat niet in de wetgeving van Curaçao. En in Curaçao zijn er ook geen voornemens van de wetgever om het huwelijk open te stellen voor personen van gelijk geslacht en ook niet om het geregistreerd partnerschap in te voeren. Nou, het Hof toetst weer eerst aan het EVRM en op dezelfde gronden als in het Arubaanse vonnis komt het Hof tot het oordeel dat deze regeling niet in strijd is met het EVRM, met het Europese Verdrag van de Rechten van de Mens. Maar het Hof voegt daar een oordeel aan toe over het geregistreerd partnerschap, want in Curaçao kent dat niet, ook Aruba wel. Het Europese Hof van de Rechten van de Mens erkent voor personen van gelijk geslacht een aanspraak op een vorm van geregistreerd partnerschap. Het is dus verplicht volgens het Europese Hof van de Rechten van de Mens om zo'n vorm van geregistreerd partnerschap te hebben. De staat heeft een positieve verplichting om dat in te voeren. Dat voert voort uit artikel 8 van het EVRM. En dat blijkt uit uitspraken van het Europese Hof uit 2015, 2017 en 2021. In Curaçao is het geregistreerd partnerschap niet wettelijk geregeld. Daarom schendt het Koninkrijk, wat Curaçao betreft, die positieve verplichting die ik net noemde om een vorm van geregistreerd partnerschap te introduceren. En binnen het Koninkrijk der Nederlanden is het het land Curaçao die verplichting schendt. En dan is in de eerste plaats de wetgever van dat land aan zet.